De troonrede verandert mogelijk ingrijpend van karakter. Dat zei vicepremier Bos vandaag. Over de troonrede is de laatste jaren veel discussie, omdat de kabinetsplannen al ruim voor Prinsjesdag op straat liggen. Het kabinet overweegt nu om van de nood een deugd te maken en de plannen eerder te publiceren. Maar dat zou betekenen dat de troonrede van karakter moet veranderen. Er was een tijd dat dit... leden van de Staten-Generaal. En dit... heilig was. En pas als het koffertje met alle plannen van het kabinet open was, mocht iedereen erover praten of schrijven. Maar dat is al jaren niet meer zo. Stukken lekten uit en kranten en omroepen willen het spelletje niet meer meespelen. Vicepremier Bos denkt ook dat het beter is om al op vrijdag, voor Prinsjesdag, alle plannen openbaar te maken. Uw voorkeur heeft het gewoon om vrijdag alles bekend te maken en openbaar te maken voor pers en Kamer. Nou, ik zie in ieder geval de voordelen die u kennelijk ook ziet aan de vrijdagvariant. Maar als alle plannen al eerder dan Prinsjesdag bekend worden, wat moet de koningin dan nog in de ridderzaal? Er komt een subsidieregeling voor de aanschaf van warmtepompen en zonneboilers. Met die jaarlijkse opsomming van allerlei plannen. En zit ze dan geen oud nieuws voor te lezen? Je zou je kunnen voorstellen dat het dan minder voor de hand ligt om in de troonrede een opsomming van beleid te laten doorklinken. Maar dat het meer mogelijkheden biedt om een, op een wat hoger niveau, zo je wil... visionair verhaal te houden over wat er aan de hand is in de samenleving en wat we met elkaar aan uitdagingen tegemoet kunnen zien. Maar de zaak ligt gevoelig, want wat vinden de Eerste en Tweede Kamer? Leve de koningin! Hoera! En, hoera! Misschien nog belangrijker, wat vindt de koningin er zelf van? Er is uitgebreid over nagedacht en u mag voor ons aannemen dat bepaalde varianten alleen maar in discussie komen als we ervan uit kunnen gaan dat ze ook uitvoerbaar zijn. De Eerste en Tweede Kamer denken nu na over een oplossing. En Prinsjesdag is pas na de zomer.